Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Het is Wijs-Jan de budget dat we altijd met een artiest, muzikant, waar dan ook uit de muziek verhoort, een hier op één peteer horen. Dat is van de radio in ieder geval zo rond de 50-54 minuten meestal. Maar we publiceren het ook nog als podcast en dan is er natuurlijk kwartier geen enkele Grace Hewitt te gast. En dat vind ik hartstikke leuk. Janneke Waringa. Voor mij in ieder geval wie ze er niet is, want toen die ze het openingslied van Lied. De gaan ze zich draaien en er is een muziekvoorstelling onder de titel Verlet. Daar gaat ze mij de provincie terug. Sterker, ze had al een aantal voorstellingsdingen. Reden genoeg om haar uit te nodigen hier aan de tafel van het café van Omroep Friesland. Janneke, leuk dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Leuk dat ik er ben inderdaad. Dat ik er wezen mij. Ik heb misschien wel een confronterende vraag, maar waar is Janneke Waringa? Lis het eens uit. Janneke Waringa. Ja, ik kom uit de Lemmer. Daar ben ik geboren en getogen. En ik heb even in Greens en in Lauwert wennen, maar voor de rest woon ik nog steeds in Lemmer. Naast dat ik zangeres ben, heb ik twee bandjes. Een jongen en een famke van Treien en Seis. Dus een druk gezins- en sociaal leven. Maar ik ben zangeres. Ik heb conservatorium in Zwolle die in het Sienjelien. Toen heb ik altijd wel gezongen in bands en akoestisch, liedse samenstellingen. Maar de laatste tijd giet het eigenlijk als een speer. Daarom was het zeist. Ik wie erin niet eens. Zo viel dat ik een beetje. Van die show werk? Nou, het giet in één keer allegaar zoals ik graag wil. En eigenlijk is dat in coronatijd allegaar ontstaan. Dus dat zal ik vertellen hoe dat gaan is. We zijn bereid. We hebben mooi onttijd. Je neemt zelf al een beetje van de jeugd. Je net alles bepraat, maar ben toch wel benieuwd was een beetje bijkomst. En ik zag in ieder geval dat de bogenman in Snits zitten had. Klopt. Hoe belangrijk is die opleiding was van die creatieve kans is, hè? Ja, nou dat was een geweldige squalle. Ik heb alleen nog eerst op een orenmiddelbare squalle zitten, maar ik die er net zo volle. Dus ik moest er ik blauwe twakjes zitten op een HAVO. Dus deze keurige neemt zitten dus gewoon van squallen. Ja, ze zijn best hier nou net meer welkom. Dus maar mijn heid werk op het Bogeman. Het altijd als docent werken. Dus die zei van, nou ja, je kan hier komen. Want net dat hij mij voortrok, maar ik mocht er gewoon komen. Toen heb ik derde HAVO afmaken. En toen heb ik wel eens meisjongt maar de big band. Maar er wie al een vaste jongeres. Dus ik wie daar net vast. Maar ik heb er wel mij die en het weer geweldig. Ja. Even die oerstap van hier squallen en oren, dat lijkt mij op die leeftijd wel heftig. Of net? Ja, ik wie puber en ik koel op het Bogeman. Ik al meesken, dus ik wie net zo snel van de kaart. Nee. De muziek, doe. Ja. Wie is daar al een liefhebber van? Of wie dat op dat moment komende? Ja, ik dacht wel altijd, ik wil graag naar het conservatorium. En ik graag in musicals spelen. Dat wie wat ik altijd voor eigen hier. Echt het grutsen en het donsje erbij. En, maar specifiek musical dus? Ja, dat wie het toen. Ja, maar wel het conservatorium. En ja, dat heb ik die naar het Bogeman. En daar zie ik dat er meer stijlen binnen. En ja, meer dan alleen nog maar dat wat ik had voor eigen hier. Ja, en dat wie toch wel nog volle mooie voor mij. Echte muziek, verhalen vertellen. En ik het liedzere, akoestische settingen, dat heb ik daar die. Maar ik het theatrale, we binnen terug de Nederlandse theaters ben we toen gaan tijdens die studie mijn mooie projecten, Purper. Ik weet net als het kerst, ja, maar dat is een bekende en vernemen namen wel, hè? Ja, en dat hebben wij dan ik die in Lennart Nijg hebben een ode aanbracht. Nou, toen heb ik kennis maken met het vertellende repertoire eigenlijk. Kleinkunst, ja. Even door die musical toch nog even erop praten. Wie er een specifieke musical die stoort dan jongen had op televisie of zo wat? Ja, zeker. Ik ging als liedfamke al naar Miss Saigon. En Aida wie ik helemaal maar daar ben ik ook naar de musical zelf dus? Ja, nou met mij vroeger al, mij hinnen. Dus ik ben er wel echt mee opgegroeid. Ik dacht, ja, dat wil ik. Dat wie alles wat ik wil.
ja, Indrukwekkend. ja, zeker. Dat is het ik nog steeds, hè. Maar daar ben ik oren mooie dingen in de muziek. Ben ik achter. De best van een jonge generatie, dus als ik kom met LP's van vinyl en cassettes, dat is voor die denk ik al wel wat ouderwets, of niet? Ja, cassettes weet ik nog wel. En die hiek ik heel vol. Maar... Ja, hier is cassettes? Ja, maar LP's net. Nee. Wat voor cassettes hier is het? Ja, Kinderen voor Kinderen. Ja, wat hier ik eigenlijk? Celine Dion. Oh. Wat nog meer? Laura Pausini, geloof ik. Ja, echt uiteenrennend. Ja. En mezelf, dat ik in een koor, kinderkoor zie. En dat is toen dan ik op zo'n bandje. Ja. Wat voor bandkoor wie dat? En een kerkkoor. Ja, daar wie hier een koor in Lemmer. En daar zit ik bij. Moest dat zelf wel weer dat meer, dat die hoorden zijn? Nou. Mijn man wie volgens mij derde spelen ze piano. En toen wou ik dat ik graag. Dus ik mocht al heel jong, daarbij, ja. We praten straks verder over. Ik ga alvast een noemer van iedereen. Het komt van het project, ja, muziekvoorstelling. Hoe maak ik dat ook exact definiëren? Is het een muziekvoorstelling? Ja, wij noemen het een lied, een programma. Dus een inschakeling. Maar wel een beetje een verhaallijn erin. Maar ja, vooral heel volle dus. Veskes. Ja. Ja. En dat wie ik het nummer dat ik jij voor het eerst zong, ja, dan wie het namelijk Sjong dan, want dat wie ik het eerlijksnummer van lied en dan zit ik in de jury de hele dag hadden toen mij die in en toen dacht ik, Janneke Waringa, ik ga ze op papier jongen, want dat waren natuurlijk wel aankondigen. Maar toen dwarrels er daar mooi door de gong heen in mijn beginshot van het televisieprogramma, dat zeggen net alleen fantastisch uit, maar het klonk ik nog goed. En daarvan geven we dat dus no draaien. Sjong dan, nooit alles zo onwis is. Sjong dan een lied. Sjong maar bij storm, wien, rein of onheil. Of bij verdriet. Valt heel dit leven uit mekaar. Dof en sonor, de kop ervoor. Toon mij die spirit, had moed en steen ervoor. Zocht nergens meer, een simmers in een streep. De brood in bang en treurig, scout opnieuw. Feesten in het eigen huis, de dwarrentijd. Wordt alles weer als een leert dan, nooit weer licht. Sjong dan en smiet de feesters iepen, want waarom net? Sjong maar, al bist extra besopen, het is nooit te laat. Ik al ben winkels als een leeg, het lippen dreef, de kosten heeg. Kom lid het klinken, hoe het hele noorden leeg. Vielst hoe het stadig stiller wordt, onhoes en heer. Sjofst naar de lange lege stritten, geen verkeer. Al haast geen meesken meer, nog amper loed. Spookster, dat is het, ingst kroept onder die hoed. Sjong maar en let de brood maar jaren, dit is mijn lied. Sjong dan bij blauwe dagstuderen, ik bij verdriet. Ik al ben dagen gries en skier, en weet hoe vier de nachten zwier. Ho meeske sjong dan, ja sjong voor je plezier.
imposant. Jong dan, al is de dag van Monhek in Gries gebied. Jong maar en leid je mal die zwagen, dan bist weer kiet. Jong man, al lieket het riskant. Ach jongen, nee, geen trammeland. Die leert zo klinken, bloed op en imposant. Jong dan, al lieket het riskant. Ach jongen, nee, geen trammeland. Die leert zo klinken, bloed op en imposant. Prachtig nummer, Sjongdan. Onderdeel van het liedje-programma, zo neem ik het dan maar even, Verlet. En daarvan Janneke Waringa, want zij is The Voice, om maar even te zeggen van dat project. Hoe dat aan begon, het hele Verlet-verhaal? Het hele Verlet-verhaal, was het echt vanaf het begin? Ja, wel een tijd. Net een tijd. Ja, nou, bijna 2 jaar geleden, toen kwam ik in contact met Peter van der Zwaag. Ik hier me zijn berichtje stuurd van... ik heb binnenkort een bepaald optreden en ik zou daar er wel bij willen. Je kost hem al? Nee. Ja, van zijn werk. Ja, wat hij allerlei ding voor prachtige dingen. En ik wist, hij woont in Friesland. Nou, ik ging hem gewoon benaderen. En hij kon net, maar hij zei... het liep me wel hartstikke leuk om uit te praten. Want ik heb wel zin in een nieuwe uitdaging, zeg maar. Dus dat hebben we die. We hebben uitpraten met elkaar in december 2018. En toen wie dat zan, een mooie ontmoeting. En persoonlijk, maar ik muzikaal. We gingen per Veske spelen. En wie gelijk duidelijk dat er echt een behoorlijke klik wie ik op muzikaal vlak. Dus toen, toen kwam corona in vanaf maart. En toen belde hij mij op van, we moeten even zo een Veske opnemen. Mooi. Dus dat wie vrij snel. En dat wie dit Veske wat krek erop weer. Jong dan. En dat we op de radio draait, dat was hartstikke mooi. En toen kwam er even een periode van... alles voelt voor Peter echt fut. Dus dat wie wel even... in een mineur eigenlijk. Maar dat is vrij snel hebben we dat omzetten. Van we gaan met elkaar spelen en we sjoggen wel waar het hinnekiert. En toen kwam er een project in de Koornbeurs... dat je het verlangen. En dat wie dan online of altijd mocht met publiek. Maar het mocht net met publiek. Dus uiteindelijk hebben we dat... Titia Huisman... hebben dat die in. Voor haar in een Koornbeurs. Nou, dat wie een succes. En dat wie dus het thema verlangen. En omdat wij... we hier een paar versjes uitkozen. Maar er weer nog zo volle moois wat wij in gedachten niet. Maar we hier maar 20 minuten. Dus toen zijn we hier met meer mee doen. En toen... Er kwam een heel lijstje voor u van... maar dit jet er ik bij Verlet. Nou, toen wie de titel al snel duidelijk... dat het Verlet wezen moest. Zij is het begon. Even waarom naar dit nummer? Want dan had je contact met hem. En ik zei, ik ga een nummer lezen. Kom maar met elk, we nemen het op. Ja. Wie dat voort al in het Fries? Nee. De oorzetting er al bewezen van spreken? Nee, hij is van Jenny Arian. Ivo de Wijs. Nino Rota. Maar... Nee, dat wie er dan net. Dus hij had diezelfde joen, Boukje Wietsma, bellen. Verneem de oerzetter hier in Friesland. Ja. Wosto een tekst vertalen en we willen hem heel graag mooi al opnemen. Ja, dus dat had ze die. En dat wie vrij dat hier ik zelf papier. En het klopte gelijk, we lezen het. We zeiden, dit is het precies. Ja, maar een tekst hoe zetten ze in, maar mijn muziek is het extra erin, want het has een ritme, een meter, hoe is het maar neemt. Ja. Het moet wel kloppen en passen natuurlijk. Hè? Zij had er echt gevoel voor, muzikaal gevoel, zeg maar. Dat ze weet van, oké, qua wutjes en noten moet het wel passen. Ja, het zij. Kist hij dat soort stress? Ja, jawel. Ik hou wel van dat soort sommige spontane acties. Er net om denken en die rijdt je dan volledig over de tour. Maar daar had je geen les van. Nee, wie leuk. Gewoon, en ik koe het vers al een beetje, zing dan. Dus het wie een kwestie van die Friese tekst even in de holle krijgen. Ja, en een melodie, ja. Oet Fries prutsen, wat werd er tussenpraat? Ik kom uit Lemmer en dat is natuurlijk... Ja, praat ik Lemster. Jim ben wat oors. Wij ben wat oors. Sinds ik als woord pikte maar even. Ja, wij hebben kunnen, wij gaan naar Skullen.
En de zon. Dus ja, we zijn wat oors. Dus ik moet in dit programma, ik wil echt schakelen. En soms heb ik, als ik praat, als ik zong net, want ik heb gewoon echt gewoon een Friese teksten. Maar dat ik praat tussentro, heb ik soms wel eens even wat lemster ertussentro, maar dat ben ik. En ik vind persoonlijk geen enkel probleem met Jerry. Ja. Sommigen willen oors doen. Ja. Soms duidt het op dat dus gewoon Nederlands praat wordt. Nee, er ben mensen ook vrij in je, dat moet ze zelf weten. Ja. Maar in die werk nou, maar Ja. vaststellen, is Ja. die taal natuurlijk ontzettend belangrijk. Ja, heel belangrijk. En dat realiseer ik me ik. En ik zie ik vaak Peter van, heb ik wel zo'n wutte tussen, dat jij het helemaal net. Maar ja, dat ben ik. En hij zei het, ik jou het echt net. De ene die inderdaad, die het woordpiek praat. Dus die allerlei verschillende Lietse dialecten. Ja, Ja. er is altijd twee stromingen. En je Ja. hebt de puristische stromingen. Jij wordt meer bij altijd creatief mat en net oorskin. Nee, En het is even net oors. ja. Meidje er wat van, Ja. had ik het maar begreep. Maar Ja. dat is twee kanten op, hè, Ja, vaak. ja. Nou, wij voeren dus Ben Friestalig op, dus dat is wel heel leuk. Mijn man is eigenlijk, hij woont het wel heel lang in Friesland, maar hij praat eigenlijk Nederlands met mij. Maar de band praat die Fries en dat gaat supergoed. En ze ben een van de weinige band, ik op squallen eigenlijk, of in de klasse, die Fries praten. Dat valt dus wel echt op. Maar wij zijn blij dat dat lukt. Straks praten we verder hoe verlet, de taal, de muziek, de passie, waar komt het al bij. Maar ik ga altijd in een heerlijke horrorvraag, want ik vind het vreselijk als je mij stelt wordt, en daarom doe ik het bij horen ik nog even, om hier een nummer te kiezen. En dat is wel aardig in dit geval. Want toen zei het, my land of mijn land is jouw land. Maar is dit my land is jouw land? Dus dat is wat raar op YouTube te horen kan. Klopt. Is dit een schroefhout of had dat iets te krijgen met Stef Bos en Zuid-Afrika toevallig? Ja, dat zal het. Dat is het. Hij het te wennen. Ja. Dus daar komt dat hele verhaal waarom hij dit ik makken het, komt het waai. Ja. En ja, dat klopt dus blijkbaar. Maar wij hebben Minus programma ik en dan hebben we Milan Dienlaan is Minlaan. Dat is hoe wij hem vertaald hebben. Ja, en doe eens graag een live-opname Jere, van de beste zangers van Tabita. Tabita. Waarom specifiek deze uitviering? Ik koe haar helemaal net, maar ja, het prachtige, alles maar mijn koor. Haar stem is mooi, de begeleiding is mooi. Ja, dat het dus, ik werd geïnspireerd. En haar stem vind ik geweldig. Jij staat voor het naast, was het ontzettend Ja. best. En daar Ja. gebeurt iets. of Ja, nou, een hele heldere, duidelijke, krachtige stem. Daar hoor ik van. niet? Tabita, my land is jouw land. Ik is een vreemde, ik heb mijn land gelost. Ik had jouw pad gekruist, ik had jouw spoor gevolgd. Ja, hetgeen ze gaan terug, moet niet om mij vertrouwen. Maar jij is een deel van mij, wat doe ik zonder jou? En ik weet die toekomst is onzeker en die donker is dichtbij. En ik weet ons wacht een lange reis, recht door die woestijn. Recht door die woestijn, maar jouw land is mijn land. Jouw volk is mijn volk. Jouw taal is mijn taal. En jouw God is mijn God. En jouw droom is mijn droom. Jouw pad is mijn pad. Jouw toekomst, mijn toekomst. En jouw hart is mijn hart. En ik weet jouw volk is bang voor ons wat anders is. Maar ik zal bruggen bouwen, daar waar die afgrond is. En ik zal terug verlangen, daar waar die wind zal waaien. Want uit die sudden kom van mijn geboortegrond. En ik zal sterker wezen, ik zal overleven. Want ik wil naast jou staan, al zal dit moeilijk wees. Al zal dit moeilijk wees. Maar jouw land is mijn land. Jouw volk is mijn volk. Jouw taal is mijn taal. En jouw God is mijn God. En jouw droom is mijn droom. En jouw pad is mijn pad.
Want jouw huis is mijn huis. Jouw angst is mijn angst. Jouw stilte, mijn stilte. In jouw land is mijn land. Prachtige opname van Tabita bij de beste zangers. Ik geloof 2020, maar al die iertalen, dat is heel bizar vind ik persoonlijk. Met dat hele COVID-verhaal. Ik zit nog naar die programma's te zien, dat heet dan 2020, maar dat is dan weer 2019. En ja. dan met Lied hebben we eigenlijk hetzelfde gewoon. Hè? Ja, ja. Dat we ook 2021 plus 1 of 2020? 20 plus 1. Nou ja, ja. laten we nou ja, snap je? Gekke tijd nou. Ja, Hè? Had je zeker. wat les van horen? Nou, net zozeer dat we mijn werk in de problemen komen. Of dat het thuis net goed ran en dat we mijn ben. Nee. Voor mij is het net heel erg geweest. Nee. Maar natuurlijk, alles met mijn koor. Heel naar en vervelend. Maar het heeft mij persoonlijk net rakken, zeg maar. We hebben georganiseerd lijkt het mij. De band die thuis bleven matten. Ja, nou hebben we nog ouders die ik volle oppasje, als je dat scheelt. Maar dat hebben we in die tijd dat niemand bij mijn koor komen mocht. En helemaal ouders net. Dat we de band net naar de ouders die in hebben. Dus daar hebben we even wat op betocht. Maar dat zal ook goed komen. En Verlet, nog productioneel een hoop gedoe mee hoor. Ik bedoel, de plansteeds en de planning bij stoppen. Of voelde het mij? Nou, we hebben het in december, januari hebben we dit betocht. Oudoende januari. En toen hier we was er iets van mei, juni. Dat moet wel lukken. Dus dat hier we plant. Hier we alle keer inderdaad de theaters die... we belden ze alle keer en iedereen zei gelijk ja, volmondig. Dus dat was superleuk. Maar was van, we moeten zien hoe het komt. Ja, en dat lukte net. Dat wie in maart, wie duidelijk, mei gaat net lukken. Dus toen hebben we het verzetten. Verlet hebben we verzet. Ja. Oh, dat is het grap onder de muzikanten. Oh, nee. Ik bedenk het ter plekke. Ja, mooi, dat is helemaal mooi. Maar hoe zit dat nou qua planning? Je hebt natuurlijk een aantal van die optredens haast te steen. Maar is dat al onder voorwaarden en punten en komma's? Of valt het wat thuis? Nou ja, of er moet nou weer iets heel raars gebeuren. Maar wij hier wel gelijk zoiets van... dan plannen we het in het najaar. En dat liep het wel goed alle keer. Ja. En waarom in je tijd? Opleiding, best hartstikke druk mee, dromen over musicals. Dan ontdekst op de opleiding eigenlijk dat er wat meer is dan alleen een musical. Ja. Hast eigenlijk nog een protomedie? We zeiden het al, we zien op een gegeven moment wat in de kleinkunsthoek. Het valt meer op in de spiellist. Bijvoorbeeld Stef Bos, Jacques Brel komen naar voren. Dus dan zit het al in het station. Ja. Is dat tijdens die opleiding best dat wat oorslagen nou? Ja, nou ik wil een beetje onder invloed van de docenten. Ik hier één docent, die wie wil, dat wie mijn hoofdvakdocent Ronald Douglas is een bekende jazzzanger. Die zei altijd, die wie net zo van de musicals en die wie meer van de jazz. Nou, daar ben ik minder van, maar hij wie erg van dit soort repertoire en daar had hij dus daar echt mee opvoeden. En dat is het heel goed uitpakt, want dat lijkt mij goed. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Hast alleen als jongen die als opleiding? Ja, maar we kregen ik piano, maar ik spelen van tevoren en koek het al. Dat heb ik mezelf vroeger onleerd en dat doe ik nog steeds, dus ik begeleid mezelf achter de piano. Oké. Als ik jong. Ja. Maar autodidact, wat dat allemaal is. Ja, en een beetje opleiding er dus bij. Ja, op dat vlak. En op de opleiding heb ik geleerd van, hoe zit dat eigenlijk? Maar ik wist al dat ik het Satwa moest, ja. Ik weet net hoe dat is. Hoe zwier is zo'n opleiding? Want ik kom natuurlijk een prodomuzikant zien. Als je weer een academie voor popcultuur, D-Drive. Maar die opleiding, die is toevallig haast is. Ja, prodomuzikanten zorgen direct zien op. Hè? Ja. En het klinkt als redelijk pittig, maar is hier echt zwier? De must, als je talent hebt en dat zorgen ze tijdens de auditie, dan en er was aannam, dan is dat één ding en dan is dat heel belangrijk. En dan zorgen ze ontwikkelmogelijkheden. Dat zeggen ik altijd. Want de kerst al wel goed wezen, maar dan kennen ze ik zeggen van, maar
Dus zit al aan die plafond. Wij kennen hier niks meer leren. Dus ze willen altijd wel dat ze nog heel veel trokgroeien kerst. En de theorie. Die vond ik zelf wel pittig. Dat is soms in de klasse zit en dat stinkt. Abracadabra. Ik snap het wel. Maar ik kan me voorstellen dat mensen het echt net begrijpen. Het gaat heel fier. Ja. Lees van de lekers uit wat die theorie dan inhoudt. Ja, daar krijg je allerlei verschillende vakken. Gehoortraining. Dan moest dingen jaren en moest opschroeven was het juist. Maar in welke definitie? Ja, notenschrift. Dus, maar dan heeft net gewoon alleen nog noten. Maar ik mij kruisen en mollen en ritmes. En ja, nou dat vond ik dus wel lastig. Om dat precies op papier te zetten. Het wordt haast wiskundig dan? Het wordt echt wiskundig. En akkoorden analyseren. Dat wie ik zo'n vak. Nou echt, het ging safier. Ik ken net iets meer waarom helje. Maar ik heb er wel wat aan gehad. Maar ik doe er nou net zo vol in maar dat zijn wel de hoofdpijndossiers van die opleiding. Jazeker, ja. Maar wist ik heb oorrijken in de zin dat je echt repetities krijgt en examens. Ja, echt in dat soort zwieren theoretische vak. Ja, kreeg voor mijn oud studeren dat we dan een concert in Zwolle. Moest ik nog in tentamen doen en die hel ik net. Dus toen heb ik trosseerd van alsjeblieft, maak ik nog één keer die kans. Want anders moest ik het oren hier doen. Dan moest ik een jaar verder of naar de simmer, maar ik would zo graag. Want vierde week helemaal kleren om oud te studeren. Dus ja, dat weer strenge dingen. Ja, strenge regels. Want hoe lang heeft de rodien? 4 jaar. Ja, de haven wat langer, maar dit ding ik in 1 keer, want dit wil ik. Dus dan lukt het ik. Ja. En hier is daarbij dus al het idee van, ik trostroom musicalwereld, hier kom ik? Of had dat ook wel een beetje bijstellen litten, toch de invloed van die docent? Ja, dat heb ik bijstellen litten. En ik ben wel een beetje realistisch worden. Ik ben van mezelf net iemand die maar dat ellebogenwerk van al je oren vrouwen en mooie meidwan wil. Dat zit net in mij. Ik wil gewoon mijn ding doen. En als het lukt, dan is dat mooi. En ik wilde wel het verwerkje, maar ik wil net het oren mij het chinwerkje. En dat gebeurt in die wereld heel erg. Ja. En dat jij ik nou, want Peter van der Zwaag had er ik volle in werken. Hij zei ik van, ik denk dat die wereld minder geschikt voor jou is. Jij moet doen wat je nu doet. Ja, dus ik ben blij dat het net Sagien is. Nee, maar ik heb heel teleurgesteld toe wezen. Ja. Had je enorm volle tijd in investeren. En ik kan me voorstellen, van dat is zo'n opleiding begint, dat is heel lang misschien wel twijfelst en ziek je best. Ja, een beetje de jonge leeftijd natuurlijk. Ja. Of wit heel zwart, wie duidelijk. Het wie wel duidelijk. Ik wil dus opleiding doen en we sjoggen wel waar het hinnegiet. Ja. Want het is al zo'n prachtige ervaring, die opleiding. En zo sjog ik het ik. Want als ik dacht van, ik wil hem duidelijkheid, mijn baan en zekerheid, dan hiek ik het net kozen. Maar dat dacht ik toen het aan. Ik wil gewoon leren, ik wil beter worden als zangeres. Dat wie het vooral. Ja, een hele goeie. Een hele goeie, ja. Ik kan me voorstellen, het jong best. En wat ik persoonlijk heel gezond vind, dat is jongens, dat Friesland is allemaal wel leuk en aardig. Maar ik ga nou de hele wereld eens in een poepje laten ruiken. Ja. Er is nog bij het Fries, bij een auditieprogramma. Dat kist zelfs in een hele lange traditie in Friesland best wel pleertje. Mm-hmm. Maar ik kan me voorstellen, als je jong bent, dan zie je een beetje verzest bijna. Had je dat echt gewoon van, dat Fries laat maar even of net? Nee. Heb ik net gehad. Dat kan ik heel duidelijk hoe wezen. Want ik heb altijd Fries praten. En mijn vriendin praten eigenlijk ik Fries. Okay. Maar in Zwolle, waar ik studeerde, daar wien ze al net Fries. Dus die kant heb ik maar ik mij maken. Maar ik ben altijd blij dat ik in het weekend wel lekker in Friesland weer. Ja, dus net een periode gewoon dat die oorzetters zien. Het provincialisme, de truttergiet zat het bosbrocht. Nee. Ik bedoel, ik vind het net zo, maar zo viel het wel eens. Bij jonge mensen. Ja, nou misschien scheelt het dan dat wij wat echt midden in het land wonen, dicht bij alle oren, echt op een rand van Friesland. Dus dat ik net midden in Friesland zie het. Ja, ik weet net wat dat is, maar ik heb wel heel volle hand van ik wil naar het buitenland. Of ik wil, maar dat is meer ik voor mijn levenservaring. Dat ik reizen wil en stage heb ik net stage. Ik heb via mijn conservatorium geen stage gedaan. Maar na mijn studie zei ik, nou wil ik voor mijn muziek alsnog naar het buitenland. Dus toen heb ik lesje op Aruba, 2 maanden zanglesje. Nou ja, dat wie dan mijn stage. Maar dat is maar echt mijn hunkering naar net alleen nog maar in Friesland wezen. Ja. We waren alles oerwitten, maar we draaien eerst weer een nummer van het project Verlet. Dit ik trouwens op Spotify, als er meer van jaren wordt.
Ja, ik dacht, wat een wonderwoord. Kist je wat ik vind? Ik vind het prachtig noemen. Zeker. Je zoon had gezegd, het is kapot cover, is dat door de decennia heen, maar het blijft mooi. Zeker in deze uitviering. En op zijn Friesk dus, van Janneke Waringa, joert mijn gast bij Ien op Ien. Ik zocht bjemmen, sakrien, ridderrozen erbij. Ik zocht dat ze bloeien voor die en mij. En ik denk bij mezelf, wat een wondere vrouw. Blauwe loften, sa heeg, witte wolken, sa zacht. De lucht simmerdij, de tjustere winternacht. En ik denk bij mezelf, wat een wondere vrouw. Van de Rijnbach, sa prachtig om te zien. Het schijnt ek op gezichten van bewatschende ben. Ik zocht vreugde dit voeskje en sisse, hoe is het mij dij? Maar wat zij eens bedoelen, ik houd van dij. Poppen die het koelt, die maakt het verschil. En leert azen meer, als ik eer witte zil. En ik denk bij mezelf, wat een wondere vrouw. Ja, ik denk bij mezelf. Wat een wondere vrouw. Prachtig. Wat een wondere vrouw. Uitviert terug Janneke Waringa en natuurlijk Peter van der Zwaag. En er er nog een mooie bas bij. Heel mooi produceerd. Ja. Bij hem dit opname? Bij Peter van der Zwaag thuis. En Harry Zwerver die had us geholpen, of die had het opgenomen ik, maar bij Peter in de studio. Het jazz is net die ding, maar het wordt haast wat jazzy-achtig dit, hè? Klopt, helemaal. Ja, we hebben wat meer muzikanten erbij gehad. Die hebben us mij de cd geholpen. Ja. Opleiding, cassettebandjes, du hast in Aruba zitten. Hast in die hele periode, letterlijk voorbeelden hoor als jongeressen. Daar staat van of uit de jazz of uit de blues of uit de oren. Dat vind ik wel. Voorbeeld vind ik altijd een naar woord. Ja, maar gewoon het is heel goed vondst. Ja, wat mij altijd, wie mij altijd intrigeert, dat is Liesbeth List. En dat, ze is helemaal net van mijn generatie, maar dat is gewoon wel. Zij vertelde echt een verhaal en haar uitstraling, dat is iets was net benemen kerst eigenlijk. Maar dat vond ik altijd prachtig. Als zij ergens wie dan, ik ben naar concerten van haar geweest toen ze al behoorlijk wat ouder wie, maar ja. Ja, en je hier begreep ik masterclasses wel op de opleiding. Heb ik aan. En daar is ze echt geweest? Ja, klopt inderdaad. Wat voor vrouw komt dan zo'n roemte binnen? Is dat eens... Ja, Karin Bloemen denk ik, die is er ik geweest. Ja. Liesbeth List, ze hier altijd een pruik op. Dus ik dacht van, ze komt binnen, maar ze hier wel iets oor hier toen. Maakt het net uit. Maar dus haar verschijning wie wel oor op het podium. Maar het wie nog steeds een vrouw die wist wat ze woe. En die us dat ik heel goed oerbrengen kon. Maar ik wil in interviews dat zij altijd zo nerveus wie voor optredens. Dus dat ze zo onzeker wie. Ja, dat merk je net als ze er stiert. Dus dat is wel bijzonder. Wie Flynn Wieke midden in de nacht nog ergens ontzet. Toen kwam ik een live-opname van Nina Simoontje. Ja. Ik denk als jongeres spreek ik wel Ja, zeker. Ongelooflijk. Ja. Wat voor een vakvrouw trouwens. Ja. Maar dan had ik een documentaire die hier
Nou, die stier ik inderdaad te kotsen van tevoren. En Ja. die is bijna onhandelbaar Ja, meer voor de ja. mensen om haar heen, omdat ze nog optreden moest. Ja, Maar ja. hoe onhandelbaar bist u? Hoe onhandelbaar, ja. Nou, het is soms wel een strijd in de holle. Ik kan me inmiddels heel goed focussen. En mijn zenuwen ben ik zeker de baas. Want vroeger wie het wel dat ik aan mijn stem merken van... Oh, mijn adem zit heger. Dat is jammer, want ik ken normaal gewoon goed zongen. En dan zit mijn adem te heeg. Dat heb ik net meer. Dus bij de kwetsbaarste momenten, deze show... Nee, jij het net aan mijn stem. Ja. Is die stem wel eens op de loop met die gaan, wat dat betreft? Toen ze nog op een opleiding Ja. jong wierst? Ja, toen ik jong wie, tijdens de opleiding ik wel. En dat kwam ik wel de druk die er eigenlijk op die opleiding wie, dat ik net helemaal mezelf wezen koer. Zo zocht ik de noop waarom. En ik jij dat van meer mensen die toen bij mij in die studies op die studies zitten, die sissen dat ik van de druk lie wel echt heeg. En dat heeft dan net helemaal in de gaten, want dan gies die maai. En nou achteruit denk ik, oh, wat ben ik eigenlijk groeit ik in de tijd na die periode. Ja, want Dus- eigenlijk de vraag die toen zijn opleiding zit van... Ja, leert hij nou het vak of is dat in de praktijk? Ja. Of is het een soort basis die Ja, het ze is wel de baas, dat is het. Ja, ja. Maar ik kan me voorstellen dat zo'n vaststelling verlet. Wat is die eerste echte serieuze... Mijn eigen Die eerste eigen- show. ja. Ja, Hoe eng is dat trouwens? ja, Want die namen ja, en die gezicht zit op een poster. ja. Nou, in die zin net spannend. Want Peter en ik hebben het samen gedaan. En we zijn zo enthousiast. En alles wat we bedenken. Soms valt er ik wel eens wat oud. We hebben ik wel eens een tekst vertalen litten. Troboukje Wietsma. Maar dat we zijn... Veske van Robert Long, heel mooi. Maar dat past dus net helemaal. Dus toen hebben we het alsnog geen litten. Maar we zijn er enthousiast over. Maar dan begint het dus. Want vorige week was het eerste weekend. En dan hoop je wel dat de mensen het mooi vinden. Dus toen begon het even spannend te worden. Nou, en dat wie vrij snel duidelijk dat mensen dat mooi vinden. Ja. Helpt het dan, en ik bedoel het echt net lullig ten opzichte van de locatie, maar daar staan in Ries, in het mooie theater, toen Ja. zit in Stefan Carré voor en dadelijk mij 1500 man, 2000 man van die Noors. nou, die spanning is natuurlijk weer oors, denk ik. En dan zoek dus ik minder handelbaar wezen. Maar nee, ja, tuurlijk. Ja, dit ben mooie... Scheelt het een ook mooi dat begin. Is het een dit. soort thuiswedstrijd van je gevoel? Dat het noffelijk in Friesland is? Of, Ja, of- misschien is dat wel zo. Maar aan de andere kant... maar wat ik doe, daar steen ik helemaal achter. En als dat hest en die stemmen, doet het. Want dat is dus de vraag van hoe onhandelbaar bist je. Maar mijn dochter die begon... wij moesten juist dus 2 keer spelen. En sneunte Jan begon zij te snotteren. En mijn man wie fut. Ik denk, ja, dan ben ik monnik. En dus dan word ik er net gezelliger op. Als ik zo'n snotneus bij me heb. Paniek. Maar, want dat is, mijn stem is, dat is zo kwetsbaar. Er hoeft maar iets te hebben. Er hoeft maar iets van een verkoudheidje te hebben. En hij doet het net meer goed. Dus dat is mijn spanning. Maar was het zijst over een thuiswedstrijd, ja... Wij hebben ik nog wel de ambitie om oren hier misschien, of voor 2 jaar, om juist... zij het dan in het Nederlands of het Engels. Dus dan wel het laan in. Maar ik vind het wel een heel mooi begin. Aruba. Aruba. Hoe wie dat, Fadi? Ja, leuk. Ik hou van reizen. En ik wil wat ondernemen. Even in mijn eentje. En dat heb ik die. En ik heb Dus, haast letterlijk de rechtshek en stapt op het vliegtuig. Nee, ik en heb in die Skullen werken gong, heb ik contacten van. Ik wil graag les bij hem, Jan. En Waarom nou. Aruba en waarom die squal op je toeval? ik wil lekker wel even voor- 4 fut en naar de zinnen. Nee, ja, daar praat ik Nederlands. Dus dat is wel makkelijk. Hè? Misschien hier juist wat... naar een Engelstalige Ja, want het is wel een veilige Het is wel keuze heel dan, hè? veilig, maar ik ben alleenig en ik vond het wel leuk. Ja, nou, mooie ervaring. En dat misschien ook het nog wel een keer. Ja. Had dat nog wat verloren in die idee van was woerders bij de muziek? Of stiet er los van? Ja, nou, ik joeg daar muziek en zangles. Dus het wie vooral les, Jan. Ik heb daar net optreden. Maar wat wel leuk is om te vertellen... 2 jaar wie ik mijn familie op Bali. En daar wie een bandje aan het spelen. En die spelen eigenlijk een beetje de muziek die ik doggen. En wij zitten op een terras en luisteren het. En we gingen naar huis. Dus ik zei van... Nou, wat prachtig. En eigenlijk doe ik ook dit soort muziek. En toen zijn ze in het Engels van... Nou, was toch ik even wat jongen? En dat heb ik dien. En het was zo leuk, want er ran alle mensen langs en die blauwe steen. En toen dacht ik, dus hoe de grens lukt. Het is gewoon universeel eigenlijk, wat ik zongde. Nou, ik denk dan iets van Adele.
Maar dat joeg me heel voldoening om zoiets te doen. Dus wij hebben nog mijn orencombo, mijn orenmuzikanten, maar wel met dezelfde achtergrondzangeres Elske Vekkes. Willen wij binnenkort nog zoiets in het buitenland betinken. Eerst even dit een beetje onder controle hebben en dan gaan we daar naar denken. Maar wel ik echt even oer de grens. Ja. Dat is leuk. Ambities genoeg dus. Ja. In dit geval van Janneke Waringa. Nou had ik je op importeren mijn hart oer benam de voorstelling Verlet. Daar gaan we straks nog even verder op praten. Eerst nog even een noemer van die voorstelling. Ja, de titel is alleen al mooi. Het Lim is zo mooi. Leidje, dat is nog net verlet. Drieën, als wie sto nog een bed. Leidje, al is de rek je reden. De sloep die vangt je oor wat on en wit, er komt een nije mond. Want koelen dat verbindt. Licht, dat stadig verdwijnt. Wacht, dat is misschien wanhopig. Soms is de rek een orenplooi, dus wit, het leven is zo mooi. Al te goed. We houden altijd moed en komen dichter bij elkaar. Hoe dat dus wezen haast verdwijnt. Bedenk wat dus verbindt en wat wij vielen liefde voor een oor. Had het leidje in die moed. Het leidje in die moed. Wit, wit, het komt altijd weer goed. Het komt altijd weer goed. Wij vergeten alles zwargen. Vertrouwen op een nije dij. Beleef je het leven op een nij. Alles zwargen. Vertrouwen op een nije dij. Beleef je het leven op een nij. Dit is ik vol een orenplooi. Dus wit, het leven is zo mooi. Het Libben is zo mooi. Dat kun je zeker zeggen. Mij mooi waar en een mooie nijzimmer. En zeker ook bij de vaststelling. Dat we Juto ha. Met de haatrol speelster daarbij Janneke Waringa. Verlet Lieten van Langs me is de subtitel van een vaststelling. Nou ja, de kop is er gelukkig hoog. Ja. Ik ga een speellist van je vandaag krijgen. Wat je hem dan doet. Die staat er achterop. Staat direct nog achterop. Ja, ik bedoel meer de playlist. Dan even het zo te drukken. We zullen laatst ook nog even vertellen waar je hem qua agenda nog loskomen. Maar het nieuwtje nummers hij hem dienen. Hoe dreig of makkelijk wie de carrière eigenlijk uit? Want we draaien elk een lekker licht nummer. Maar er zit ik nummers bij van Jacques Brel. Ja. Van Louis van Dijk. La Vie en Rose. Ik neem maar wat naam meer. Maar hoe nou ja, die kar uit die nummers. Lijkt ze kleer van je gevoel of net? Ja, er kwam steeds wat naar voren. Dat ging op een hele natuurlijke manier. Net in één keer van dit wil ik doen. Maar meer van, dit is ik wel. Dat heb ik altijd zo'n mooi vers gevonden. En dan zei Peter, nou, dat is altijd mijn lievelingsvers geweest. Nou, dan geven we die doen. En dan komt er dan achter van, past het dus? Ja, past het in het repertoire? Ja.
Nou, en soms valt er dus hier een ouw. Maar in principe wie we heel... ging dat heel mooi, alle samenstellen. Ja. Al die pure gevoel? Of zit er ook nog iets bij dat je zegt van ja, maar dit is wel de duidelijke rode lijn? De rode lijn is dat het mijn verlangen te meidje het. Zowel soms net heel rooskleurig. Maar vaak, ik wil dat het, wat no crack draait is. Het libben is zo mooi. Wat er gebeurt, hou vol. En het komt altijd wel goed. Meestal komt het wel goed. Dus ja, dat is wel een beetje onze insteek. Want het is nee, daar ligt het hier op verschil. Want ik zou zeggen, het is best wel een pittige vaststelling, heb ik het idee. Of ervaarst hoe het oors. Want je skuwen de zwieren noemen ze ik net. Nee. Langs me, het klinkt zo mooi, maar dat is wel een WhatsApp even die ze vertelt. Dus ik denk dat het emotioneel meestal wel even naar die taal mij zou vaststellen. Zeker weten. We hadden juist de twakjes spelen en dat dachten we zelf. Als wij maar weer die focus krijgen kennen, nou dat lukte. We gingen jaloer ertussen. Dus van Mission dan, heel uitbundig tot weer liedsen beginnen. Maar het jouwt dus zo volle energie dat mensen, soms zitten ze gewoon de hele tijd maar de eigen dicht. Nou, dan zou ze denken van, Wallis is net Sjen. Ja. Nee, ze zitten even wekker. Ja, ze zitten echt te genieten. En soms just meestal volledig, maar de trin, hoe de wangen. Dat jouwt dus energie. En soms zitten ze maar een grote glimlach. Dus nee, ik vind het net dreig. We hebben een pauze, als je dat skillt. Kerst even, ik weer opnieuw focusje. Maar de opbouw, dat jerwik van het publiek, zo'n mooi afwisseling van dan weer heel lieds en dan weer uitbundig en dan weer heel vrolijk. Dus dat maakt het dat het voor u behapbaar is. Nee, dat gaat net lastig. Peter van der Zwaard, de naam valt wel even. Maar waar dus dit verder nog even om in ieder geval duidelijk te maken dat net het linnen in plan binnen. Ja, maar Elske Vekkes, dat is een vriendin van mij. Maar we kwamen er letterlijk eigenlijk pas achter dat u zijn stemmen heel mooi met elkaar mengen. Nooit proberen. Nee, ja. Onderwijs naar de kroeg op een fiets. Nou, zo lang. We zijn 2 jaar vriendin nou. En dat liep het nog heel kwad. Maar ja, nee. Sinds die tijd en sinds oorlog hier doen wij er wat meisjes. Maar ja, in coronatijd koest net zo volle. Dus dit is uw eerste echte project. En ja, uw stemmen mengen gewoon heel goed. Andrea Meijer, celliste. Zij zit ik in een strijkerskwartet. En Peter die koelhaar en die zei van... Andrea moeten we erbij hebben. Want die is en goed. En ze past goed bij u. Dat is ook belangrijk. Ja, maar persoonlijk, ik moet klikken, denk Zeker. ik. Zeker. Ja, dus maar als je fjouweren, doen we dit. Ja. Bemoeist je nou ook met de hele productie? Of kist u in dit geval gewoon heerlijk die riochtje op het jongen en het optreden? Ja, nee, ik bemoei me oeral mee. Ja, ik let de controle net graag... nee, ik jou de controle wel uit hand. Peter, die had echt contact met de theaters en met de jij hebt toch stiekem een beetje een controlfreak nog, of niet? Ja, ik weet wel een beetje hoe ik het hebben wil. Maar decor, alles hebben zorgvuldig uitzocht hoe we het doggen. Echt in onze stijl en het ziet er nou ook echt prachtig uit. Kun je dat eens uitlezen voor de harkers, is maar? Nou, ik je zal moet net helemaal licht of sfeer. Ja, nou licht dat doet Remco Hoitsma, dat is onze technicus. Dus die zorgt voor het mooie licht. Oedai is dat natuurlijk wat lastiger, maar Joens is het echt helemaal geweldig. Maar we hebben decorstikken. Ik heb 2 hele mooie krukken vanuit ons eigen huis. Roze. Dat is prachtig, past prachtig in het geheel. We hebben mooie blommen van een bekende blommenmakker uit Lemmer. Die had het sponsord. Dus is het totaalplaatsje is heel mooi. En we hebben mooie banners op de achtergrond. De poster, just daarin waarom. Behalve dan mijn holle erop. Maar ja. Ja, mooie foto trouwens. Waar had die makken? Dus is dat van een Ruud. En op dat Ruud, dat is juist al die waterdruppels. Volgens mij krijgt een beste bui, bij wijze van spreken. Dus juist inderdaad wat... In het Nederlands zo is een beetje haast mistroostig, een beetje verruimd. Ja, nou, het verlangen wordt er eigenlijk toch wel maar uit mij bedoeld. Achter een raam, ja, ik ben hier wie het. Maar toch nog de blik op dat het al goed komt. Ja. Kun je het eens verlangen naar het leven? Of naar een wereld die we normaal dwaan gaat? Want kun je eigenlijk zeggen dat verlet toch wel een reactie is op het hele corona-verhaal? Ja, daar komt het wel bij. Daar is het wel ontstien. Maar we trekken het wel breder. Dat er altijd verlet is naar bijheid van naasten. Naar zoenens in het geval van COVID natuurlijk. Maar treest, warmte, dat heeft iedereen nodig. Ik al geen corona. Mensen zijn soms alleenig.
We moeten naar elkaar omstaan. Maar alles was... Iedereen kan het eigenlijk zelf interpreteren. Maar de liefde, dat is toch wel het allergrootste thema. Ja. En verlet, denk ik, is nou momenteel ik wil plakken op een groot deel van het publiek die het gewoon komen naar zijn vaststelling van eigenlijk A, waar is bij elkaar zitten, het sociale. Ja. B, een concert. Ja. C, het Fries misschien wel, cultuur. Ja, zeker. De dat cultuur, verlet merkt ik vier stuk binnen het publiek. Zeker. Dat ze blij binnen. Ik juiste wie we bij Bob de Boer. Die had in Kwarnium had hij een prachtige locatie. Daar ben we juist geweest, twee keer spelen. Die iepen het ik van welkom bij de iepening van het seizoen weer. En Hartstikke die wie ik onwennig, zag, hè? ja, ze blij en dat publiek ik. En dat viel er wel als we thuiskomen voor iedereen. Ja. Njootje nummers. Dit stiert of versjost ik nog wel, want je mag nog wel wat optredens te staan, dat er wel eens in je bij komt of net, of stiert dit redelijk vers? Ja, dit stiert redelijk vast. Ja, nee, dat viel heel goed. En dat moest natuurlijk uittasten de eerste pik keren. En wij hebben Bart Kingma, die kende ik wel, van Omroep Friesland, is ik regisseur. Die had dus geholpen en die zei ik, de uitwisseling van nummers is gewoon eigenlijk, perfect. Ik ken net ons, moet net ons. Zo moet het wezen. Het dus is goed zo. Het is goed zo. En zo viel het ik. Ja. Dus we litten het zo. Ambities, ik zei al even, daar wil ik dan wel even iets meer van weten. Want er zei misschien doe ik dit ik wil het in het Nederlands. Ja. Misschien ik nog wel eens naar het buitenland daar. Ja. Die dwang of de weensk. Ja. Nou. Is die bot aanwezig? Ik ben wel wat rustiger geworden. Toen ik op het conservatorium zit, dacht ik van... wat moet ik nou? Want er is zo volle te kiezen. Maar een richting te kiezen. En nou ik dit doch, denk ik wel... Nou, dit is zo mooi om te doen. Ik zocht wel waar het heen gaat. En wij werken gewoon hut. We zullen zien. Misschien dat we inderdaad het landing gaan. Want, Peter het laatst mij Boudewijn de Groot wat opnomen. En die was helemaal enthousiast over wat wij doen. En die had wat versjes luisteren. En die was... heel enthousiast. Ik denk, waarom zou dat net gewoon uitbouwd worden kennen? Dat we meer contacten opdoen in het land. Maar ik vind dit heel mooi om het je te doen. En de Friese taal natuurlijk, om dat hier uit te dragen. Maar wie weet, wordt het volle grutter. Wij staan overal veriepen. Ja. En toen had ik een gezin situatie dat mogelijk is? Ja, dat is mogelijk. Dat is wel heel fijn. Mijn man, dat heel oorwerk, die is psycholoog. Maar die werkt het volle vanuit huis. En net dat die band al omheen cirkelje, maar dat maakt het wel iets makkelijker dat hij net zo heel volle fut is nou. En er binnen ouders die oppassen. Dus dat gaat altijd het best. En mijn man gunt het mij van harte. Dat is ook belangrijk. Krijg je trouwens via de band muziek binnen van No? Nou, ze zijn nog heel lieds. Treien en Seis. Oké, dus, die komen nog net bij de Spotify-listie zo. Nog net. Nee. En mijn zoon Nog die... geen TikTok? Nee, ik nog krek net. Zit er krek nog voor? Nee. Wat lust op dit tijd zelf graag? Nou, ik moet heel eerlijk sissen. Of Nou, kom je net deze boot op nee, taart? daar kom ik net aan taart. Dat heb ik dus heel volle dienen. Maar nou ik hiermee bezig ben, is dat de bezigheid met muziek. En kom ik eigenlijk, want dat wil ik wel weten, hè? Dat is gewoon weer eens even luisteren geest. Nou, we doen bijvoorbeeld 2 nummers van Noah, waaronder dus Het Libben is zo mooi. Die koe ik nog net. Dus die heb ik wel eens even wat opzocht. En dan komt via Noah komt er ergens oors. Dus zag ik dat dan. Dan best wat aan het zwerven op YouTube en Spotify. Dus dat is wel leuk. Maar ik heb nou net een bepaalde artiestwerk naar luisteren. Of welke stijl. Nee, best wel breed. Verlet, je bent onderwijs, om het zo maar zeggen uit te drukken. Er komt nog een heel soort optredens gelukkig gewoon. Is dit nog maar een begin? Ik bedoel, het is de bedoeling dat je hier nog wel langer met teruggaat? Ja, dat is wat het idee. Wij merken nou dat het al heel erg aanslaat en dat in de smaak valt. Dus wij gaan in oktober gaan wij weer contact opnemen met locaties die eigenlijk vol zitten. Totdat corona de een soort trechterreactie bij de theaters. Want alles wat vorig jaar speel je zo, werd verplaatst. Ja. Dus wij hopen nou wel dat we in het voorjaar 2022, dus dit nou wel wat, maar dat we daar meer dwang gaan. En dan het najaar van 2022 wij zijn beschikbaar en wij willen dit uitbouwen.
Frensjer, Lemmer, Drills, Teacher, Jorwert, zal ik er wel even trokken in. In ieder geval staat er al heel wat in de agenda van het verlet. We hebben het meestal wezen als ze even de exacte data en de locaties weten willen. Nou, als het googelst op Janneke Waringa Verlet komt een heel eind. Maar mijn website, daar vind je alles. En daar just ik de links naar de website sta. En dat is www.lajanmusic.nl. En Lajan is met dubbel N. Maar als mijn naam mij verlet, dan komt er ik al uit. Ja. Lajan, dubbel N dus, music.nl. En dan kun je precies zien, komt deze vaststelling bij jou in de buurt. Of mij de per kilometer verrieden. Achter ben ik al iets in Burg, mobiel, gelukkig. Ja. Krijgt zeker een vervolg. Je kunt er dus nog heen om kaarten te bestellen. Alweer heel... hoop je dat er net al die horror varianten op de COVID komen. Dat de wereld wel op slot gaat. Ik ging er net vanuit. Dus wat dat onbelangrijk, wees ik het hier alvast een heel soort succes. Dankjewel. Dus is het mij, die muzikant trouwens ook nog optreden in de televisieversie van Noorderwien. Dus daar ben ik persoonlijk ook heel blij mee. Janneke Waringa, tegen dank voor die komst. Leuk dat je er wierst. Graag die en dood bedankt. En bedankt voor dit kennismakingspartier. Bedankt. En we draaien nog een noemer van die voorstelling. En dat is Hoop. Ik ha als ben al leerd wat goed weer en verkeerd. En van die grote treien hopen, leeuwen, leefde maar. Helaas, helaas, dat rekke ik weer kwijt. Als dit het zwart op wit, dat leeuwenleepje is, net als een merke oer die grote baas. Maar ik hier de leef, ja vaak wel wat naïef, want och, de meeste liefsten wie ik na een tijd en dan mijn spiet werk kwijt. En tja, ze rekken alles voor.